En de voorzitter Steve Geerlings van de bond bij de EBS benadrukte tijdens de persconferentie van gisteren dat het personeel hard werkt. Hij gaf aan dat het werk van het EBS-personeel niet te vergelijken is met dat van andere staatsbedrijven. In principe zetten zij hun leven op het spel omdat zij dagelijks met gevaar worden geconfronteerd. Hij ging ook in op het onbegrip van de samenleving over de privileges van de EBS'er. In de gemeenschap is er door onjuiste informatie een beeld ontstaan dat het personeel heel veel privileges heeft. En dat is helemaal niet waar, geeft Geerlings aan. Er wordt ook gezegd, alle EBS'ers verbruiken 1500 kilo. Is ook niet waar. We hebben een grens. Maar dat wil niet zeggen dat alle EBS'ers dat verbruiken. En laat me u ook zeggen daarmee. We hebben hier een CAO dat getekend is vanaf volgende tijd. We staan ook open om te kijken wat er in de CAO staat, dat bijvoorbeeld overbodig is, dat de tijd vandaag dat in feite niet meer speelt. Maar zaken als bijvoorbeeld gasbom, zaken als personeelstarief, je gaat daar niet makkelijk kunnen gaan. Anders moet je dat mensen het geld daarvoor geven. Er is in de tijd getekend, maar de medewerkers van jaren terug moesten meer geld krijgen. Op basis daarvan hebben de mensen de personeelstarief gezet en ook naar de van de gasbouw wat in de samenleving is. Ook de emolumenten waarover men het heeft. Je moet rekening houden, net als iedereen een bril, je hebt meerdere opnemers hier die een premie krijgen. Maar dat is ook kostenbesparend voor het bedrijf. Want als je de mensen precies geeft wat ze moet geven, dan gaat het bedrijf meer gaan kosten. Dus u moet het in premie zetten. Dus die dingen komen zo in de publiciteit. Ik kan de samenleving daar begrijpen. Maar zaken worden in feite niet goed overgebracht hoe het moet zijn. Wat er nu speelt, is dat men nu hoge rekening moet betalen. Men is verhit daarmee. Wij begrijpen dat ook. Geerlings zegt dat hij begrijpt dat de verhoging van de EBS-tarieven de samenleving zwaar op de maag ligt. Helaas kan de vakbond daar niks aan doen. De afgelopen jaren heeft de verbruiker niet de juiste energietarieven betaald, omdat er steeds werd gesubsidieerd. Verder zegt de Geerlings dat de EBS geen verlieslatend bedrijf kan zijn. Ik ben in 1985 in dienst gekomen. Vanaf 1985 heeft het bedrijf gedraaid op winsten. De politiek bemoeide wel met het bedrijf, maar tot de eerste lijn. Nu heb je dat de politiek tot bij de vijfde, vierde, zesde lijn is. Ik begrijp de samenleving. De overheid heeft geen geld. Al de jaren daarvoor heeft de overheid de samenleving gesubsidieerd. De overheid heeft 210 miljoen van de medewerkers van het bedrijf die gestort moest worden in de pensioenfonds, heeft de overheid gebruikt om de samenleving te subsidiëren. Je hebt nu een hoge rekening, maar de overheid die moet gaan onderhandelen met staatsolie door duur verkoop voor de EBS en de mensen van Alcoa. Als men dat gaat verlagen, dan ga je hebben dat de samenleving minder gaat betalen. Dus er moet meer vanuit, ik weet niet welke instantie, naar de samenleving gaan om de zaken precies te vertellen hoe het is. Vandaar dat ik zo net heb gezegd, alle districten zijn verlieslatend voor de EBS. Er is een overeenkomst getekend waar alle verschillen betaald moet worden door de overheid. En dat gebeurt in de afgelopen jaren. Zeker 20 jaar al. Je hoort mensen zeggen, politiek mensen, assemblée mensen, EBS is een verlieslatend bedrijf. Denk een beetje na, pers. In EBS. Hoe kan het dat het bedrijf verlieslatend is? Aldus OAS-voorzitter Steve Geerlings, de bond bij de energiebedrijven Suriname, heeft gisteren haar acties opgeschort.